Nou, ik denk dat het algemeen zijn een aantal plekken waar je opvang van regen hebt. En op het moment dat er meer gebouwd wordt, wordt die opvangcapaciteit minder. En ook als er meer gebouwd wordt, betekent ook dat het water niet in de grond kan zakken, niet in de bodem kan zakken. Dus op het moment dat je meer bouwt op Bonaire, moet je heel goed rekening houden. Waar kan dan het water wel heen en hoe groot is die opvangcapaciteit? Dat geldt niet alleen daar in de omgeving van Plaza, maar ook nog een aantal andere plekken, denk ik, op het eiland. Maar dat zijn wel de belangrijke plekken waar het speelt. En daarom is het denk ik ook heel belangrijk dat die hydrologie ook goed nagedacht wordt in de breedte van het eiland. Dat geldt op Saline de Vlijt, maar dat geldt ook op andere plekken. Want je zult moeten anticiperen op het feit van extreme droogte op het eiland, maar mogelijk ook extreme regenval. En op het moment dat je al die plekken hebt bebouwd, dan zal het probleem mogelijk veel groter worden. En ook de schade, hè? Ook de economische schade. U komt net pas vanuit Nederland. Ja. Nederland is best wel gekend, goed waterbouwkundig hebben ze daar. Ja. Hoe gebeurt het nu in Nederland? Nou, ik woon toevallig zelf, of ik heb gewoond langs de IJssel. Ik heb eigenlijk altijd heel lang langs de IJssel gewoond. En je ziet nu dat vroeger werd zo'n rivier kleiner gemaakt, bijna gekanaliseerd en zo. Werd er gebouwd in de uiterwaarden. Nu hebben ze gezegd, nee, dat mag niet meer. En je maakt zo'n stroomgebied gewoon veel breder, zodat je ze op zijn natuurlijke manier zijn gang laat gaan. En toevallig is er nu, het is ook al redelijk extreem, bijvoorbeeld afgelopen weken was er redelijk veel water, ook in Limburg en zo. En denk ik, ja, dat zul je op een natuurlijke manier moeten opvangen. En ik denk dat we daar ook wat van kunnen leren. Het gaat natuurlijk op een hele andere manier dan ook klimatologisch en dergelijke. Maar ik denk dat het belangrijk is dat in het Caribisch gebied we moeten gaan denken van hoe moeten wij de ruimtelijke ordening zo gaan organiseren, zodat we kunnen anticiperen op een klimaatverandering die helaas extremer gaat worden. Dat geldt voor droogte. En daarom moeten we het ook hebben over onze begroeiing op het eiland. Maar daar hebben we het nu niet over. Maar dat geldt ook voor regenval. En dan zullen we heel goed moeten kijken wat het effect dat heeft.